heel de stad. Soms ben ik eenmans, of anders ben ik met Jesse in OV. Met 2 mans, money moet ik pakken, bitches blijf ik nakken. Broek hangt laag, want ik wil die dikke flappen. Dus ik moet daarvoor gaan, zie me op voorstraat. Appia, swaggerboy, kijk hoe ik ervoor ga. Zie me altijd lopen, met een fucking domme schoen. Hij is zelf rood-groen, money overdreven, want ik wil meer poen. Gucci pet achteruit, fok je met mij, dan schiet ik door je achteruit. Rem achteruit, en jij achter niks. Mijn mannen pakken chips, en host alleen bricks. Esso naar Loxo, a.k.a. Big Stunner. Esso naar Love Doctor, Esso naar Anso Anderson. Richie, Jesse, Said, Broda, Petta, Razmik. Ik zie jullie man, rustig, I'm out.